ik ben Henk Dissel. Ik ben 17 jaar oud. Ik heb me opgegeven voor het programma omdat ik al jarenlang bezig ben met zanglessen en optredens. En nu ook toch eigenlijk een keer bekend geworden. Daarvoor heb ik voor dit programma gekozen. Toen ik 3 jaar was, stond ik thuis al op tafel, zong te zingen en te dansen en gek te doen om iedereen te vermaken. En nu lijkt me dat ook leuk om voor mensen te gaan doen, grote publieken. Dus daarvoor heb ik gekozen voor het programma. En ja, ik stond eigenlijk al toen ik 13 jaar was, heb mijn moeder voor mij een Elvis-pak gemaakt. Omdat ik altijd Elvis nadeed. Dus ik stond voor het eerst in Vigier, dus bij ons theater in Zeist. Stond ik daar op te treden. En toen heeft Emiel Hartkamp mij 1 keer gezien. En die heeft voor mij een nummer geschreven. Dat heet De Route van mijn Leven. Staat ook op de internetsite. En uit dat liedje ben ik eigenlijk steeds meer gaan doen. En daarvoor heb ik me opgegeven. Dankjewel. Ik hou van de stijl van René Vroeger. Bijvoorbeeld van zijn nieuwe album, dat Nederlandse album. Dat soort muziek vind ik heel goed. Oké. En wat luister je zelf graag? René Vroeger, Bouke. Jan Smit vind ik ook wel leuk. Maar het mooiste vind ik toch blijft René Vroeger. Ik heb een diploma gehaald voor voertuigen. Eigenlijk een heel verkeerd vak, want ik wou eigenlijk zingen. Dan lachten ze me altijd een beetje uit op school van hij wil zingen en hij kan het helemaal niet. Maar dus ik heb mijn diploma nu gehad en nu wil ik eigenlijk een school gaan kijken waar ik nog meer een soort zangschool, zeg maar. Een soort academie. Ik weet verder nog echt niet wat ik wil gaan doen. Het liefst bekend worden zo snel mogelijk. Het is een gevoel heel diep van binnen en ik zie jouw liefde voor me. Het is een jaar of 3 dat jij me plotseling zei het is voorbij. Het is nu over tussen jou en mij. Jouw glimlach staat nog op mijn netvlies echt. Gevoelens die ik nog zo goed ken. En dan besef ik kan niet zonder jou. Omdat ik nog steeds zoveel van je hou. In alles wat ik doe. In alles wat ik zeg, in alles wat ik voel, denk ik nog steeds aan jou. In alles wat ik zie, in alles wat ik ben, in alles wat ik denk, ben ik een deel van jou. Wow, wow, in alles wat ik doe.